Mi permetta di presentarla a mia moglie. Lieta di fare la sua conoscenza. Jongeren kiezen steeds minder voor Duits en Frans en dat is nefast voor het bedrijfsleven. Limburg is exportgericht met Wallonië, Frankrijk en Duitsland als belangrijkste handelspartners. De kennis van andere talen buiten het Engels blijft dus onontbeerlijk. Klopt. Jongeren kiezen eigenlijk uitsluitend nog Engels. Wordt geïnspireerd denk ik door de televisie, maar ook door een nieuwe multimedia, Facebook, gamen, waarbij ze veel contact hebben internationaal met andere jongeren waarmee dat zij in het Engels converseren. Engels boeit hen heel erg en voor het Frans kunnen ze eigenlijk niet veel enthousiasme meer opbrengen. Duits komt sowieso veel minder aan bod, wordt pas vanaf het vierde middelbaar bijvoorbeeld aangeboden. En is dus ook veel minder goed gekend en veel minder populair. Toch worden in onze provincie heel veel inspanningen geleverd om de kennis van onze buurtalen te bevorderen. Zo bestaat Olifran al 25 jaar en registreerde dit jaar een record aan inschrijvingen. Voor deze 25e editie hebben we meer dan 7000 deelnemers. Dat is praktisch 1000 meer dan vorig jaar, dus een formidabele aanwinst zou ik zeggen. Maar ik denk dat we dat voor een stuk te danken hebben ook aan de manier waarop we dit jaar de promotie gevoerd hebben. We hebben voor de eerste keer de sociale media ingezet. We hebben een actie samengevoerd met Music for Life, heel populair bij de jonge mensen. Dus dat heeft duidelijk vruchten afgeworpen. Onze buurlanden zijn de voornaamste handelspartners. Frankrijk is de belangrijkste vakantiebestemming van de Vlamingen en Limburg ligt in het hart van de Euregio. Allemaal redenen om zeker een goede kennis van Duits en Frans te hebben. We hebben absoluut heel veel mensen nodig die goed Duits en goed Frans kennen. Men hoeft er maar de import- en exportcijfers op na te slaan en dan ziet men dat in de statistieken overduidelijk. Die statistieken die liegen er niet om. En van de andere kant, je hoeft 's morgens ook maar de auto te nemen naar Brussel om te weten hoeveel mensen er in het hoofdzakelijk Franstalige Brussel gaan werken. Dan spreken we niet over de transvers Noord-Zuid. Dus mensen van Limburg die in het Luikse gaan werken. Of vanuit Vlaams-Brabant die in Waals-Brabant gaan werken enzovoort. Vu qu'on se perd, vivre dans le passé, à regarder la vie nous dépasser. Pour peu de choses on se sent dépossédé, entre guillemets. Ceux qui m'appellent frère sont des étrangers, portent le même nom. Via Lingua Cluster kunnen Limburgse studenten nu ook op stage gaan in Duitsland of in Luik. Zo is Dries Schaathofs van het Technisch Instituut Heilig Hart in Hasselt op stage bij het Luikse metaalverwerkend bedrijf Possin. In het begin is het een beetje wennen. De taal, ja oké, je kunt niet anders dan Frans praten, dus je moet je wel behelpen. Maar dat komt tegen orde. Als ik problemen heb met woorden die ik niet weet, er zijn altijd mensen die helpen en kijken voor iets te zoeken. Voor ons is het in eerste instantie belangrijk dat ze de stage doen, want daar kunnen ze in bedrijven bijleren wat ze dus in school niet kunnen leren. En als ze dat dan nog in een andere taal kunnen doen, dan is dat een extra meegenomen, want techniek stopt niet bij de landgrens, die gaat dus daar ook voorbij en daar is taal heel belangrijk voor. Ça sont les 8 pièces, hein? Oui, il y a 8 pièces qui fait 180 mètres de long. Wat ik nu al gezien heb hier is dat in school achter de computer zitten en tot in de werkelijkheid, in de magazijnen en de ateliers hier, dat daar wel een heel grote afstand tussen zit. Et c'est quoi ça? La largeur, ouais. l'épaisseur. Ouais. Et ça c'est une découpe. Une découpe, ok, ça va. Hoe? Découpe. Découpe. De jongens die zien hier technieken die dus bij ons niet zichtbaar zijn. Hier worden ook materialen en formaten gebruikt die wij in school zeker niet kunnen laten zien, want die kun je dus op een gewone vrachtwagen niet geplaatst krijgen. Hier wordt ook aan planning gedaan, de werkmethode wordt hier heel nauw opgevolgd. Je ziet ook hoe die tekeningen, hoe die voorbereid worden voor de montage kunnen te doen in de hal. Dat is heel mooi om te zien. Ja. Welkom. U bevindt zich op een leerplatform ontwikkeld door Le Forum in samenwerking met de 5 partnerregio's van het Interreg 4-programma. Binnen Lingua Cluster is ook een module ontwikkeld waar je op een interactieve manier een 5-tal belangrijke beroepen voor de Euregio via het internet kan leren. Die 5 beroepen zijn onthaal, secretaresse. Iedereen zoekt naar tweetalige of drietalige secretaresse. Logistiek en ook commercieel afgevaardigde en informaticus qua contacten met de klanten betreft. Der Museumsshop ist von 9 bis 12 und von 14 bis 17 Uhr geöffnet. Wat wij belangrijk vinden op dit platform is de rol van de leerkracht. Dus een
Een student die zo gewoon alleen maar studeert wat op het platform staat, dat is niet genoeg. Hij moet ook klasmomenten hebben of face-to-face momenten hebben om dat allemaal in de praktijk te zetten. Goedemorgen juffrouw. Ik moet mijn zicht laten controleren en ik zou een afspraak willen maken met de oogarts, alstublieft. Jazeker meneer. Is het de eerste keer dat u bij ons op consultatie komt? Ja mevrouw. Wenst u een afspraak met een oogarts in het bijzonder? Naast taal is het zeker zo belangrijk om ook de cultuur goed te begrijpen. Dit domein werd de laatste jaren onderzocht door professor Vrians. Wij zijn bijvoorbeeld vorig jaar een onderzoek gestart, Intercom, waarbij we vooral nagegaan zijn tussen de 3 talen in de regio Nederlands, Frans en Duits, welke fouten nu als storend bevonden worden door natives. En eigenlijk is dit belangrijk, zelfs misschien belangrijker dan wel taalfouten te maken. Ik kan misschien een voorbeeld geven. Als je een student hebt uit Maastricht, die zal een docent aanspreken met hoi. Hoi, kun je me even zeggen of... Het is geen gebrek aan respect. In Maastricht wordt dat niet ervaren als... Wat zegt hij nu? Dat is respectloos. Ga dit eens in het Duits op dezelfde manier zo zeggen in Aken of in Luik. Volgend jaar pakt de Universiteit Hasselt uit met een leerpakket waarin die cultuurverschillen uitgediept worden. We zijn dus bezig met e-learning pakketten voor begeleide zelfstudie weliswaar te ontwikkelen. Dus eigenlijk een Limburger hier uit Belgisch Limburg die in Luik wil verder studeren of wil gaan werken. Dat hij precies weet wat hij nu nog als fouten na zoveel jaren Frans geleerd te hebben, welke fouten dat hij echt toch wel moet vermijden. Daar krijgt hij oefeningen op. Fouten die misverstanden creëren om een of andere reden, maar anderzijds ook naar andere vormen van gedrag. Niet alleen verbaal gedrag, niet de manier waarop je spreekt, waarop je schrijft, maar ook in ander gedrag waar je eigenlijk moet op letten met Luik. Cultuur en taal gaan dus hand in hand. Door de ontstane taalkloof hebben opleidingsverstrekkers en taalbedrijven anno 2012 extra veel werk. Ik denk dat jongeren op school met dat idee natuurlijk nog niet bezig zijn. We weten ook nog niet altijd wat ze gaan doen. En ontdekken dan pas als ze in het bedrijfsleven stappen, dat ze die taal echt nodig hebben. Dat Frans, dat Duits, dat ze vroeger helemaal niet zo boeiend vonden of niet interessant, nu de communicatie zal kunnen vergemakkelijken. En op dat moment zien ze daar het nut wel van in. En dan krijgen wij vaak de vraag, help ons, want wij moeten beter kunnen telefoneren of aan vergaderingen deelnemen bijvoorbeeld. Quisiera hablar con gebruiken we als we willen spreken met iemand binnen het bedrijf. Elan Languages onderzoekt nu met de steun van het IBT de ontwikkeling van een online platform. En in samenwerking met de Provinciale Hogeschool Limburg wil men de online taallessen een speels karakter geven. Het is ook een platform dat moet toelaten dat mensen via het web eigenlijk taalles gaan volgen. Het gaat gebeuren via een leerplatform, zodat ze face-to-face taallessen kunnen volgen, maar dan online, eigenlijk rechtstreeks via het web, via de webcam, met taaltrainers die aan het andere eind van de wereld zouden kunnen zitten bijvoorbeeld. Een goede talenkennis is en blijft dus belangrijk voor het Limburgse bedrijfsleven.